Jongens, wij beginnen deze Content Fame video op een hele bizarre, rare plek wat we nog nooit eerder gedaan hebben. In de int, wat spannend! Maar welkom bij deze video. Wij beginnen hier omdat mijn pickaxe, zoals je kan zien, helemaal leeg is. Ik kan er nog maar 38 blokjes mee hakken, wat iets meer zou zijn door de durability of door de unbreaker die erop zit. Maar al deze zwarte, ja, lange mannetjes hier, die gaan me eens even helpen. Wij pakken mijn zwaardje. Stoppen deze man aan de rand. En dan gaan we lekker slaan. A few moments later. Zo, dat is ook weer gedaan. De hele pickaxe is weer vol. Dus laten we snel naar huis gaan. En beginnen met de Content Fame aflevering. En hoppa. Kijk, dan zijn wij. Oh, jezus, we vliegen gelijk. Wat? Kijk, daar zijn we bij de tent van Julian. Daar spannen we altijd bij het boerengebied. Oh, ik hoop niet dat Jan of zo me ziet. Ik ga maar snel er gewoon overheen vliegen, denk ik. Hier, laten we maar zo eroverheen vliegen. Ik zie Jan of Martin me. Daar heb ik geen zin in. Maar wat is het fijn dat de stad gewoon weer genezen is. Dat ik over dit plein heen kan lopen zonder dat dat stomme stinkvirus er is, weet je. Oh, wat is dat gewoon weer fijn. Die bewakers, die zijn weg. Ik zie wel dat ik nog even de Soul Sand moet slopen en zo. Maar wat is dit gewoon fijn om te zien, hé. Ik heb de vlaggen, die was ik vorige aflevering vergeten rood te maken, jongens. Dat zei ik dat ik ging doen. Dus heb ik eigenlijk nu maar alvast eventjes rood gemaakt. Dat is niet heel bijzonder om te laten zien in de video. Maar het is wel gebeurd. Mijn standbeeldjes die ik hier heb gebouwd, die hebben nog steeds het groene petje van Fred op. Ik denk dat ik dat ook gewoon niet weggehaald ten ere van Fred, hoe lelijk ik het ook vind. Maar ze hebben nog steeds een, ja, die groene petjes op, weet je. Nee, maar vandaag heb ik weer een hele leuke planning voor jullie. Ik heb echt van alles bedacht om te doen. En dat heeft veel met progressie te maken. Eindelijk weer even. En met progressie bedoel ik dan vooral het gebied van de industrie. Hier, daar. Dat gebiedje daar. Dat bedoel ik vooral, jongens. Ik wil namelijk beginnen mogelijk met de rechtbank. Kijken of ik misschien al iets daarvan iets kan maken. En dat huisje daarachter. Maar sowieso is de hoofdprioriteit de rechtbank. Maar ik wil die rechtbank, jongens, wil ik in dezelfde stijl als dat ik de bank zelf heb gebouwd, de geldbank, met calcite en diorite. Alleen, ik heb dat niet meer echt. Ik ben een beetje arm als het gaat om dat blok. Dus ik ga even kijken of ik dat ergens heel veel kan hakken of ergens kan kopen of weet ik veel wat, zodat we daarna daar kunnen beginnen met bouwen. Laten we beginnen met gewoon kijken in mijn chestroom, daar ik nu gewoon weer met alle gemak heen kan. Of ik hier ergens, ja, waarom zou ik hier calcite hebben? Waar zou ik het hier bewaren? Ik bewaar hier niet eens steen. Maar trouwens, hier op zich, een beetje. Misschien in het steenhuis. Misschien dat in het steenhuis hier, waar we eigenlijk nooit meer zo vaak komen, dat hier ergens nog calcite ligt. Nee, is helemaal leeg. Diorite misschien? Een beetje, maar ook niet zoveel. Trieste bedoeling dit. Misschien hier bij mijn andere kisten. Hier ligt van alles, maar ik denk niet dat... Ja, sneeuw is ook wit, maar dat is niet wat ik wil. Ja, boomblokken zijn ook leuk voor de vloer. Dan krijg je dat marmer effect weer, wat we absoluut willen. Maar geen... Oeh, dat is wel heel jammer. Geen calcite. Laten we in ieder geval een enkele kist vastplaatsen met daar de blokken die ik wel al heb. En dan denk ik dat we nu maar gewoon moeten gaan hakken. Beetje weer op de ouderwetse manier. Blokken zoeken, die hakken. En dan daarmee bouwen! Wat doe jij hier? Nee. Nee, jongens. Ik was even aan het rondlopen en gewoon aan het denken. Ik was gewoon letterlijk even aan het rondlopen en denk, oké, waar ga ik dit halen? Heb ik dit nog ergens liggen? Is er iemand die dit verkoopt? En waar komt hij vandaan? Hij komt letterlijk door de muur heen. Zagen jullie dat ook? Maar waarom is hij hier? Martin, hallo! Ja, wat is je? Waar kom jij vandaan? Wat is dit daarachter, dat schilderij? Ik kom uit Verre Oosten. Ja, Verre... Wacht even, wat zit hier? Wat is dit? Huh? Huh? Sinds wanneer zit dit hier? Dit heb ik niet gebouwd. Huh? Wat is dit voor geheime ruimte? Wat is dit voor geheime ruimte? Kan je hier ook weer achterlangs? Nee. Huh? Wat? Martin, sinds wanneer heb jij... Wat is dit voor kamer? Ja, dat weet ik ook niet. Ik moet hier niet kijken. Ja, ik kijk hier niet kijken, maar wat is dit? Ik ben hier. Hallo. Ik roer die kijk vanuit de andere kant van de muur. Dus ik dacht, ik ga je hem zoeken. En en ik weet niet wat het is, maar ik vond het wel een mooi opsteken hier. Van wie is dit? Wie heeft hier al die tijd gewoond? Heb ik een of andere geheime inbreker of zo in mijn kasteel zitten? Ja, dat weet je voor niet. Hè? Ik ben ook maar een boerenadvocaat. Wat doe je hier? Waarom ben je in mijn kasteel eigenlijk? Wacht, kom even hieruit. Kom even hier. Ik wil letterlijk net gaan progressie beginnen. Ik wil beginnen met een rechtszaak. Met een rechtszaal, met de bank. Die wil ik bouwen. Nee. Want ik heb ruimte gemaakt en nu kom ik jou tegen. Goed, dat is mooi. Progressie. Dus er is progressie. Er is progressie, ik heb nog tijd. Ah, wat moeilijk. Ja, de kameraden van mij, die heb ik alweer tijd niet gezien. Dus ik dacht, ik ga je zo posten. Ja, dat snap ik. Maar waar, ja, het gaat goed. Wacht, wil je het zien? Of? Nou, ja, dat kan wel even. Oké, kom mee. Oké, Jan. Of Jan, nee, ik bedoel Martin, natuurlijk is het. Nee, kijk, hier ben ik begonnen, zie ik. Ik heb ruimte gemaakt. Ik heb hier een, waar het kist op staat, dat vierkantje, dat wordt de rechtbank. De rechtszaak, de rechtszaal, weet ik veel.
Het huis, het gebouw. Bro, dat is een mooie plek, toch? Ik zie niet wat er gaat gebeuren, maar ik zie het niet voor me eigenlijk. Nee, ja, het is nu natuurlijk alleen nog de outline. Maar als je hier gewoon dit pad volgt, dit wordt natuurlijk ook allemaal nog mooi en zo. En dan lopen we hier naar beneden. Kijk, dus kan je het al voor je zien dat het dan al hoger is dan dit, weet je. En dan wordt wit het gebouw. Het begint, gaat echt als een bank gaat eruit zien, maar dan een soort stadhuisachtig iets, weet je. Nee, dat zie je nog niet voor me, nee. Nee, dat snap ik. Maar komt goed, ik ga er vandaag aan beginnen. Vandaag. Vandaag. Nou ja, wie wat is. Zoals je ziet, het is weer weekend. Ik ben maar aan het is inderdaad weekend. Het is even kijken, het is zondag. Zondag 27 november. Dus jij zit inderdaad die advocatenstatus in het weekend, hè? Ja, dat klopt, ja. Het is bijna een wisseling van de wacht. Ja, dat geloof ik. Ik trek mijn kloffie weer aan, mijn klompen aan en dan gaan we weer op het land werken, ja. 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 Maar goed. Maar goed. Even de zaak. Even de zaak. De rechtbank die wordt geboet. Ja. Dat wordt geboet, inderdaad, ja. Die wordt geboet. Nou, daar kan ik verder niet zoveel noemen. Ik heb twee linkerhanden, dus ik kan zelf niet boom. Ja, oké. Okay. Nou, dan maak je uit. Ik ga het allemaal bouwen. Geen zorgen. Ja, daarom. Dan zeg ik ook. Ik zeg ook niet dat ik ga helpen. Wees niet bang. Ja, nee, dat maakt niet uit. Prima. Maar wie, hè? Kijk, die rechtszaak, hè? Daar ben ik vast alle dingen voor aan plannen. Mijn kameraad, die Jan, dat weet je wel, die beste kameraad van wie. Die beste kameraad van jou, ja. Die ga ik natuurlijk, dat is mijn vertegenwoordiger van die rechtszaak. Maar die heb ik al een tientje niet gezien meer wel. Ja. En hoe dan, wij zijn natuurlijk ook een hartstikke goede man. Wij zijn hartstikke goede maat, we kennen elkaar al door dik en dun en zo. Jazeker. Nou, Uslam. Maar kijk, weet je wat het is? En ik ga u deze keuze stellen, maar die rechtszaak, ik zal aan uw zijde zijn. Je wil mijn advocaat worden? Zeker. En Jan dan? Jan, ja, die heb ik al een tijd niet gezien, ja. Dus, maar wil je dan wel of niet Jan, wil je dan mijn advocaat of die van Jan? Dat zei je nu toch? Die van mij? Ik bied u toch een aanbod, niet? Ja, oké, prima. Ik vind het goed, dan heb ik een advocaat. Alleen, dan snap ik niet waarom, wat Jan dan nog wil. Als jij ineens mijn advocaat bent. Nou, hij dient een aanklacht in. Ja. Ja. Maar, dan hoef ik eigenlijk dit ook niet meer te bouwen, want nu sta je aan mijn kant. Nee, wie wat is. Kijk, ik kan wel aan iemands kant staan. Maar ja. Dan heb ik nog wel bewijs nodig dat u het niet hebt gedaan. Nee, oké. Okay. Nee, maar weet je wat is, Martin? Ik bouw dit gewoon af. Ik ga dit afbouwen. Yeah. En dan moet ik bewijs zoeken, zeg je? Want jij staat aan mijn kant. Ja, wat moet ik doen? Jij bent mijn advocaat. Zeg maar wat ik moet doen. Nou, goed, de aangelegd is dat u niet aan de regels hoort die u opgelegd zijn, ja? Ja, want maar ik had geen tijd. Ik had geen tijd om een kiphok te bouwen. Nou, en dat precies, daar is het bewijs voor nodig. Daar moet ik bewijs voor zorgen dat ik geen tijd had om een kiphok te bouwen. Nou, ik ga... Oké, prima. Ja. Yeah. Ik ga gewoon even kijken. Goed, okay, en hoe zit het met mijn huis? Ja, daar heb ik nog geen tijd voor gehad. Ook nog geen tijd voor gehad, omdat ik dit aan het bouwen ben. Wat voor diggie zeg. U kreeg van mij de hoorn. Daar is geen uitgang, Martin. Alweer? Daar is geen uitgang. Daar kan je niet heen. Daar is niks. Komt hier, hoor. Er is daar geen uitgang. Oké, jongens. Martin die gaat er vandoor. En hij zegt dat ik bewijs nodig heb voor het feit dat ik geen tijd had om boer Jan zijn kiphok te bouwen. Daar is geen uitgang. Oh, daar gaat hij. Daar is geen uitgang. Oké, laten wij dan even kijken. Ja, wat voor bewijs was. Wat was ik aan het doen? Ik was het virus aan het bestrijden. Ik was met Fred op pad. Ik was... Ja, wat is het bewijs? Dat de stad schoon is misschien bewijs. Ja, dat is, ik weet niet wat het bewijs is. Ga gewoon even van alles bekijken. Is de makelaar? Nee, de makelaar heb ik geen bewijs. Er is van alles gebeurd bij het ziekenhuis, bij het kasteel. Misschien kan ik beneden bij het virus kijken. Wacht, daar ben ik natuurlijk al lang niet geweest. Bij het hart van het virus. Want hier was die geheime ingang. Zo, dan kwam je hier uit. Kijk, het is hier natuurlijk paars en duister allemaal. Maar kijk, uiteindelijk het virus... die is al helemaal... die is helemaal weg, jongens. Geen rare blokken meer. Geen rare, weet ik wat. Misschien nog een beetje dat paars hier. Maar dat is de... Dat is zeg maar de... Ja, ik heb hier niet echt bewijs meer. Dit kan net zo goed gewoon een raar blok zijn geweest of zo, weet je. Dit is allemaal niet echt bewijs. Laten we even naar het ziekenhuis gaan. Nou, het is hier natuurlijk helemaal kapot, jongens. Ik heb het al een beetje gerepareerd. Dat ik volgens mijn vorige aflevering ook laten zien. Maar... Ja, wat voor bewijs zou ik hier kunnen halen? Ja, dat deze dinges hier aanstaat. Dat dit hier aanstaat. Ja, die hokjes hier. Ik weet nog dat ik hier met Bob stond. Ik weet ook nog steeds niet wat er met Bob is gebeurd. Maar bewijs, jongens. Wat voor bewijs kan ik hier vinden? Ik bedoel, ik heb hier gewoon deze ruimte. Ja, het ding staat aan. Als ik nou bewijs had van het feit dat ik hier stond. Ik ben hier geweest. Met Fred toen hij je hendel over heeft gehaald. Ik ben hier natuurlijk geweest. Maar ja, is die intercom, ik weet niet of... Ja, die heb ik weggegooid. Oh, misschien dacht ik, anders kon ik daar de audiofragmenten... Oh, op een bepaalde manier van terug zien te krijgen of zo. Hey, wat is dat? Die heb ik nog niet eerder gezien. Huh? Het lijkt wel... Die heb ik nog niet eerder... Dat lijkt op zo'n... camera, wil ik zeggen. Ja, volgens mij. Het lijkt op zo'n camera die Frank altijd had in zijn politiebureau. Die had altijd van die cameraatjes hangen. Die leek precies daarop gewoon. Dat zijn precies dezelfde dingen. Heeft die er altijd al gehangen, die camera? Weet je, wat? Ik heb die nodig. Ik heb dat 100% nodig. Maar hoe kom ik daar? Ja,
moet ik dit breken? Alleen ik ben bang als ik het doe dat die, ja, die radiatie of weet ik veel wat hier vandaan komt, die mag natuurlijk niet echt verspreiden. Ja, trouwens boeien, dat maakt echt niet zoveel uit, denk ik. Laten we dit maar gewoon een keertje openpakken, jongens. Ik denk dat dit allemaal niet meer zoveel uitmaakt als we dit nou dicht houden. Ik bedoel, er komt alleen maar een goede radiatie vanaf. Ik bedoel, dit heeft de stad gered. Zo, en hij is open. Dan doen we hem alleen nog zo, waardoor het even lijkt alsof hij open is geschoven. Weet je, het moet er wel mooi uitzien. Maar ik heb dat ding nodig daar. Volgens mij is dat een camera. Ik weet het niet. Ja, hoe ga ik dit doen? Ik bedoel, ik kan die camera dan moeilijk afhalen. Want het lijkt mij gewoon op een zwart blokje. Maar volgens mij is het de camera. Alleen, ik weet het niet zeker. Ik weet het niet zeker. Ja, hoe kan ik dit doen? Oh! Huh? Ik weet niet wat ik heb gedaan, maar volgens mij heb ik iets opengedraaid. Harde schijf, camera, beelden, ziekenhuis 1. Jongens, ik denk dat we bewijs hebben gevonden. Oh, maar deze, wacht even, dat ding er dichtdraaien. Waar ga ik dit kunnen zien? Oh, ik heb bewijs gevonden. Ik moet hiermee naar Martin. Ik moet Martin halen. Dat is echt snel gegaan, letterlijk. Martin die kwam echt nog geen 10 minuten geleden naar me toe. Zeg bewijs halen. Ik denk, dit gaat echt onmogelijk worden. Even het glas weggooien. Om bewijs te halen. Maar ik heb letterlijk binnen no time heb ik al gewoon bewijs gevonden. Harde schijf. Waar ga ik dit überhaupt kijken? Laten we Martin halen. Ik denk dat Martin nog steeds in het boerengebied is. Of dat is nog steeds dat hij daar inmiddels gewoon weer is. Ik heb bewijs gevonden. Ik heb bewijs gevonden dat ik geen tijd heb gehad om dat stinkkippenhok van Jan te maken. Maar dat ik te druk bezig was met de stad repareren. Oh, trouwens, dit gaat waarschijnlijk heel sad zijn. Op deze harde schijf gaan we de dood van Fred gaan we waarschijnlijk opnieuw zien. En deze keer daadwerkelijk, want het was vorige keer te donker om daadwerkelijk wat te zien. Dus ik weet niet of dit nou een heel vrolijk iets gaat zijn. Martin, hallo? Oh, hij is weer. Waarom altijd als ik hier kom hoor ik potions? Martin, hallo? Goedemorgen. Hey, Martin. U komt weer zo binnen. Oh, wat, sorry. Vergeet ook. Klopt, klopt. Ja, niet binnenkomen. Oh. Goedemorgen. Hallo. Hey, ik heb bewijs. Ik ook. Nou? Van wat? Ja, dat weet ik ook niet. Wat ja, ik heb een harde schijf van camerabeelden dat ik in een ziekenhuis was op het moment dat ik een kiphok zou moeten bouwen. Omdat ik te druk bezig was met de dood van Fred en het redden van de stad. Oké. Okay. Maar dan moeten we dat wel even samen bekijken, denk ik. Ja, dat denk ik ook, ja. En heeft u daar de middelen voor? Een tv. Ja, we leven zo, zeg maar, een beetje in de middeleeuwen. Natuurlijk, met deze grote stad hier en zo. Maar het voordeel is dat sommige mensen houden zich niet aan de regels van de middeleeuwen. Want Julian bijvoorbeeld heeft een tv in zijn woonkamer. Dus misschien dat we daar even heen kunnen. En ik hoor dat Justin ook een nieuwe tv heeft. Dus wacht, we gaan maar even naar Justin's tv, oké? Okay? Ik sluit even maar via... Ja, afsluiten. Wat is afsluiten trouwens bij hem? Wat is afsluiten? Je hoeft gewoon de deur achter je reet dicht te doen. Waar is hij? Waar kom je vandaan? Waar kom je vandaan? Gewoon. Oh mijn god. Oké, laten we naar het huis van Justin gaan. Ja, ik heb slechte herinneringen aan deze plekje. Zo. Nou, ik wilde hier mijn kerstpullen halen voor mijn goede kameraad. Ja, oh, kwam en toen kwam natuurlijk dat monster. Of die, ja, die bewaker. Ja, maar die uurt, hè. Hey, maar we zijn bij het huis van Justin. Het is hier inderdaad nog steeds heel leuk voor kerst. Dit is het huis van Justin geworden. Nummer 38. Oeh, wat praten zeg. Ik denk dat we wel gewoon even naar binnen mogen. Ik bedoel, ik ben de koningin van de stad. Dus ik heb wel mijn kroon afgedaan. Omdat de kroon is een beetje warm. Ik bedoel, ik weet niet wat ik zeg. Kom mee naar binnen. Nee, want... Het is koud. Ja, het is inderdaad best koud buiten. Ja, ik weet het, maar kom maar goed, je komt binnen. Kijk, Justin, die... ik weet niet of je glaasje Chateau Cheval Blanc 1947 wilt? Nee. Oké, okay, nou, kom mee naar boven. Ik bedoel, het is hier middeleeuws, maar wederom, mensen snappen dat niet. Hier is een ouderwetse piano en dan heb je vervolgens hier gewoon een tv hangen in je woonkamer. Karin, dus... noem wat zeg, ik heb nog nooit een grote tv gezien, nee. Dat is niet normaal zeg. Ga lekker zitten. Ik wil je het bankgedeelte dat je voeten... Nee, dan moet je niet op het uiteinde. Je moet wel op de bank lekker zitten. Oeh. Zou ik doen. Kunnen je voeten lekker inderdaad... Hoef je niet je voeten op de grond te zetten. Kunnen ze lekker leunen, weet je? Dat is een hele... Mag een glaasje melk misschien? Een glaasje melk? Ik weet niet of dat Justin... Justin is ook een soort van boer, maar... Ik weet niet of je dat hier ergens heeft zitten. Melk of liggen. Kijk even boven. Ik denk niet dat hij melk heeft. Oeh. Maar goed, weet je, laat ik die schijf even kijken of ik die hierin kan doen. En dan gaan we kijken met z'n tweeën of wat we op die camerabeeld zien. Nou, ik weet wat we te zien krijgen. Ik krijg het zien, Fred. Geen. Ik ga popcorn pakken. Oh, mijn deze gaat popcorn pakken. Ik heb de schijf erin gedaan. Kom je naast me zitten? Ja, zeker. Wat heb je? Wat is dat? Popcorn. Wat is even honingpopcorn of zo? Ja, ik weet ook niet. Ik denk dat oeh, daar. Maar nu, we gaan gewoon beginnen. Wat is dat überhaupt? Dat heb ik nog nooit gezien. Maar nu, we gaan gewoon beginnen. We gaan beginnen. Nou, laten we kijken naar wat dit beeld of deze camerabeeld. We gaan gewoon kijken. Ik ben Fred en ik hou van groen. Nee, Fred! Nee! Fred! Doe nou niet! Daar gaan we in. Nee. Drie. Nee. Nee, nee, nee. Twee. Stop. Stop. Hoe kan ik dit stoppen? Nee. Fred, stop. Drie. Doe alsjeblieft niet. Stop. Nee. Wat is dit?
Wat een goede film, zeg. Zag je... Heb jij hetzelfde gezien, Martin? Wat was dit spannend, zeg. Ik heb mijn adem in gewoon. Is je bakje leeg? Oh, maar dat maakt niet uit. Martin, weet je wat dit betekent? Dat ik nieuwe popcorn moet gaan aan. Nee, Martin, dit betekent dat Fred heeft helemaal nooit die handel. Wie was dat? Fred heeft Ik moet nu naar het ziekenhuis. Wacht, is die harde schijf? Ik moet nu naar het ziekenhuis, Martin. En het bewijs kan maar even wachten. Dit was trouwens perfect bewijs dat ik niet aanwezig kon zijn. Hier heb je de harde schijf. Dan kan je gewoon goed naar de datum kijken en zo. Doe je ding. Ik moet nu naar het ziekenhuis. Ik mag hier even op deel 2. Tot zo. Oh mijn god. Oh mijn god, jongens. Jullie zagen het. Fred is nooit... Heeft letterlijk nooit die hendel overgehaald. Degene die dat gedaan heeft is... Wie is dat? Dat was een of andere mysterieuze persoon van... Ik heb het gezicht niet gezien. Ik zag alleen de achterkant en de zijkant. Het leek alsof hij zwarte doeken en grijze gewaden of zo aan had. Oh, my days. Fred heeft nooit die hendel overgehaald. Dit verklaart dat ik hem gehoord heb. Waar was dat? Dat was hieronder. Volgens mij... Want de camera was daar. Hij kwam van hier lopen. Er zijn zoveel dingen gebeurd dat ik niet snap. Fred stond hier. Wacht even, wat zit hieronder dan nog? Oh, er zit hier sowieso iets onder. Oh mijn god, nee, het is steen. Er zit niks meer. Het is helemaal dicht. Hé? Er zit hier letterlijk niks. Waar is Fred? Wacht even, dat ding moet op mijn kop, die lantern. Waar is Fred, jongens? Er is hier niks. Kijk dan. Je ziet duidelijk dat hier wel een luik heeft gezeten. Maar verder is hier helemaal niks. Oh, my days. Ik moet Fred echt vinden. En hier vandaan kwam die andere persoon lopen. Waar kwam hij? Hierachter zit ook niks. Misschien hierachter zit hier iets. Ik ga het gewoon allemaal slopen. Nee, hier zit ook niks. Wie was dat, jongens? Laat nu even in de reacties. Ik heb jullie hulp nodig. Jullie moeten nu in de reacties achterlaten. Wie was die persoon die de hendel over heeft gehaald en die vervolgens doodging? En waar is Fred? Dat betekent dat Fred helemaal niet dood is. Ik ga nu naar het graf toe van Fred. Ik ben zo blij om dit te zien, jongens, die beelden. Ik ben daar zo blij mee. Dat betekent gewoon echt dat Fred nog leeft. En hier heb ik Fred ook gehoord. Dus wat... Waarom als hij mij... Ik hoorde hem praten. Hij zegt, wie is er dood? Dus hij zag mij. Hij wist dat ik hier was. Hij ging tegen mij praten. En vervolgens... Geen reactie. Vervolgens was hij gewoon weg. Fred, waar ben je nou? Oh mijn god, jongens. Weet je? Ik weet het niet. Ik moet nu even terug naar Martin. Maar ik ben hier zo blij. Maar ook voor jullie. Ik denk dat jullie als Fred-liefhebbers ook zo blij zijn. Met het feit dat we zeker weten dat hij waarschijnlijk nog leeft, die Fred. Wat een goed nieuws. Oké, laat ik even naar Martin gaan. En ja, waarschijnlijk zijn ze tijd met een bakje popcorn en zo in Justin's huis. Oh my days. Martin! Ik was de deur gewoon vergeten dicht doen. Zo haast dat ik. Martin, waar ben je? Oh jee, waar is Martin? Martin? Hè? Hij is weg. Hij is letterlijk weg. Oh, nou, hij is er niet meer. Nou, kan gebeuren. Prima, maakt niet uit, maar... Ik hoop dat hij wat... Oh, daar ben je. Martin, hey, wat doe je doen? Hey, wat? Wat is er, jong? Nou, ik was aan het kijken voor kerstpun, ja. Voor mij was een kameraad. Ik was wat inspiratie aan het opdoen voor die kerstboom. Je weet zelf, ja. Ik heb even gekeken bij dingen en zo. En het is allemaal mijn dingen. Daar gaat jou in principe ook niks aan. Maar is het bewijs goed genoeg dat ik op dat moment ergens anders was? Nou, weet je wat is? Dat moet toch wel echt even gaan onderzoeken. En nee, daar kom ik nog op terug. U kreeg van mij een hoorn. Ik krijg van jou te horen. Dikke prima, oké? Dikke prima, ja. Dikke prima, helemaal goed. Ja. Ja. Waar gaat hij heen? Dan gaat de stad uit. Niemand gaat de stad altijd uit door die poort. Die poort is echt bijna nog nooit gebruikt. Oh, mijn deze. Oh, oké, jongens. Wat een openbaring. Alright, jongens. Dan nu heel even wat anders. Ik heb met Julian afgesproken. Die is online, zo te zien. Hij zei dat hij bij de bank was. Dus ik loop heel even snel naar de bank toe. Want nu Frederik weg is en zo wil ik hem wat dingen vragen. Hallo? Oh, daar heb je hem. Wat is hij aan het doen? Julian. Hallo? Hallo. Hey. Wat ben je aan het doen? Hallo? Wat ben je aan het doen? Nee, ja, weer je microfoon. Nee, ben ik weer zo raar. Oké, wacht. Ja. Beter? Oké. Ja. Hey, wat ben je aan doen? Nou, ik dacht, ik ga misschien ooit toch even een kluis aanvragen. Dus ik keek heel maar je weet dat Fred ging. Mogelijk dus dood was? Wat? Of is je dat helemaal ontgaan? Is Fred dood? Het hele virus. Ja, kom eens mee. Kijk. Ja, ik heb wel gezien dat het virus weg is. Maar, ja, alles is weg. En alleen het ding is, dat ging ten koste van Fred's leven. Dachten we dus echt al de afgelopen anderhalve week tot bijna 2 weken. Ja. Maar het ding nu is, ik ben echt letterlijk een half uurtje geleden achtergekomen dat het niet Fred was die dood is gegaan. Dus Fred leeft nog. Dus in dat opzicht maakt het niet uit. Je kan dit gewoon doen. En dan uiteindelijk zal Fred het misschien wel doen. Maar ik weet niet waar Fred is. Was niet belangrijk nu, maar ik was gewoon verbaasd over waarom jij bij de bank was. En dit was allemaal echt... Al die verstomme bordjes. Zo. Wacht even hoor. Maar dus, wat? Dus Fred is gewoon... Nee, hij leeft nog. Hij leeft dus ik weet alleen niet waar hij is. Dat is het ding. Hij is voor de 100 miljoenste keer is hij weer is vermist. Die stinkrobot is altijd vermist. Maar Okay. Het ding is, ik wilde jou vragen, hè, want wat is jouw status ook weer in de stad op het moment? Wat ben jij? Wacht.
Een hertog, ja. Jij was een hertog. Hertog, inderdaad, ja. Alleen, een hertog heeft natuurlijk zijn eigen land. Ja. Dus kijk, kom even, heb je Elytra? Een dingetje, vuurwerkjes of zo? Kijk, kom even mee naar de boerenfiets. Het ding is, weet je, kijk, dit pad hier. Ja. Ik ben het aan het maken natuurlijk. En ik wil dit pad ook nog echt helemaal door laten lopen. Zo helemaal naar jouw, ja, hertogland. Ja. Oud Kingdom Voorde, weet je, dat is van jou. Ja, oké. Okay. Maar het ding is, zeg maar, we moeten een beetje 50-50 werk daarin stoppen. Dus ik dacht, wat nou, als jij ook een keer wanneer je tijd en zin hebt, hoeft niet nu hoor, maar het pad vanaf Kingdom Voorde aan begint te leggen deze kant op. En dan doe ik het vanaf deze kant, weet je. Wat voor pad? Een stenen pad? Nou, doe maar gewoon dit, zo, weet je. En dan begin maar gewoon met alleen dit en dan kunnen we later details. Dan maak je gewoon één opeens volgens mij een pad daar, weet je. Kijk, en dan als we helemaal naar Voorde gaan. Of helemaal naar onze outpost, noemen we het, hè. Niet Voorde. Ja, oké. Okay. Kijk, dan heb je vanaf hier heb je natuurlijk een ingang het kasteel in. Of het, ja, het, de outpost in. Dus zou je eigenlijk het pad zo moeten laten lopen, zo. En dan hier de berg af, maar netjes, weet je. Kijk, en het mooie is, je kan het al heel mooi zo doen. Zoals dit naar beneden en zo, weet je. Niet te lelijk moet het dan worden. Een beetje dus kunstmatig pad. En dan zo door de bergen laten gaan, zo. En er moet een kruising komen, helemaal daarheen, naar de brug toe, weet je. Als je wil, kan ik wel gewoon de lijn uitleggen van een sink en gewoon een enkel pad zoals dit, weet je. Gewoon één dik. Ja, en dat jij hem dan later helemaal dikker en mooier kan maken als je wilt. Ja. Ja, lijkt je dat leuk? Ja, ik bedoel, dan, wel zitten, ja. Dan werken we een beetje samen om dit er wat meer bij te betrekken, weet je. Want nu is de stad is weer van ons, weet je. We hebben gewoon gewonnen, gezegevierd, het is klaar. Maar het ding is, we moeten dit een beetje meer betrekken bij de stad. Dit moet deel worden van ons, zeg maar. Die grote mooie brug die Rick ooit gebouwd heeft. We kunnen dit niet zomaar achterlaten en hier eigenlijk gewoon laten wegvagen. Klopt, dit is wel het pronkstuk van... Van wat? Van jou? Ja, van mij, ja. Laat ik zeggen van mij, ja. Rick en Bram hebben dit toegebouwd, maar we hebben dit gewoon overgenomen. Ik bedoel, ik heb het vernieuwd. Het is vernieuwd, het is inderdaad... Het leeft weer, weet je. Mooie rode vlaggen in plaats van lelijke niks, blauwe dingen of zo, weet je. Dus dit is allemaal top. Nee, dan ga ik gewoon dat pad regelen. Gewoon zorgen dat de uitleiding ervan is, dan weet je ongeveer hoe en wat. En dan kan jij een mooi maken, weet je. Ja, is goed. Ja? Ja, gewoon, okay. Gewoon een beetje... Ik heb ja, gewoon zoals dat pad. Je kan het daar, kan je dat... Je kan gewoon kijken hoe het moet, weet je. Oké, okay, ja, ik zal kijken. Goed. En dan de omgeving en zo kunnen we altijd mooi gaan doen. En dat komt allemaal wel goed. Maar dan, dit moeten we een beetje weer bij betrekken, weet je? Ja, ja, ja. Nou, oké, dat is het. Dat is waar ik heel over wil spreken. Ja, dus dan is de outpost mooi bereikbaar voor Kingdom Content. En dan moet een goede naam, want het is nu Outpost Content. Maar het moet even een goede naam krijgen. Outpost Po? Outpo. Outpost. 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 Gewoon outpost. Ja, outpost. Ja, dat vind ik mooi. Dat vind ik mooi. Ja, oké. Okay, dus dit outpost gewoon. Het heet letterlijk outpost. Oké, okay, nee, dan gaan we regelen. En dan je ziet het pad vanzelf wel verschijnen, weet je? Ja, is goed. Ik ga ook wel even beginnen van deze kant of zo. Ja, top. Top, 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 top. Kijk jongens, zo regelen we dat met onze hertog. Hertog Julian, hertog Po. En dan eigenlijk moeten we dit pad hier. Weet je, laat ik gewoon vast wat gras halen. En dan beginnen we een beetje met het pad wat te verlengen. Want hij stopt nu een beetje random daar. Oeh, hij stopt nu een beetje random daar. En dat is niet helemaal de bedoeling. Dus laten we vast beginnen. Oké, dan beginnen we met hier weer even eentje lager laten gaan. Maar dat moet natuurlijk wel mooi worden. Zo. Hoppakee. En dan nu ga ik heel simpel, ga ik gewoon een lijn van één dik, ga ik helemaal daar naartoe trekken. Kijk, dan gaat hij, de vliegende Julian. Oh, hij komt deze kant op. Hallo. Kijk, het is heel simpel. Gewoon letterlijk dit doen zo. Dan gaan we die plat stampen zoals dit. Hoppakee. En dan nu gewoon vanaf hier zo verder. Doen we hier de brug op dit gedeelte. Dus dan kunnen we zo... Hoppakee. Kijk. En Julian hoeft het alleen maar breed te maken, weet je. Ik zorg wel gewoon voor de vorm. Maar dan kan ik een beetje mijn werk ook uit handen. Als ik het allemaal zelf doe, gaat het misschien nog wel heel lang duren, weet je. En als ik dingen zoals dit pad gewoon aan hem kan geven. Ik bedoel, hij is niet voor niks hertog, weet je. Zo komt het gelijk goed uit. Ik denk dat ik deze brug trouwens ook... schuin wil, hoe moeilijk het dan gaat zijn. Ik denk dat het wel heel mooi is om deze brug schuin te doen. Dus laten we dit hier even slopen. Maak ik de brug wel, weet je? Die maak ik dan ook eventjes van steen. Dat jullie al weten, oh, dit is van steen, dit hoef ik niet te doen. Oh mijn god, hij is... Jesus Christ, ik schrik me helemaal kapot. Oh! Zo, en dan blijven we een beetje zoveel mogelijk in het dal. Tussen de dingen door. Tussen de heuveltjes hier door, weet je. Want dan kan ik zo min, hoef ik zo min mogelijk aan het landschap te veranderen. Dit hier allemaal even weg. Ik zeg volgens mij zo min mogelijk aan het landschap veranderen. Het eerste wat ik doe is het landschap veranderen. Oh, mijn headset is leeg. Nee, jongens. Hij is leeg. Man. Dan gaan we maar zonder headset verder spelen, jongens. Heel raar om zonder headset Minecraft te spelen, maar soms moet het. Zo brengen we hem helemaal door dit dalletje heen. Zo brengen we hem langzaam ook weer omhoog. Dat hij niet in één keer heel stijl omhoog gaat, dat vind ik nooit mooi, jongens. Hij moet wel een beetje geleidelijk aan omhoog gaan weer. Hier creëren we even een gat tussen het pad, zodat het er mooi weer tussendoor kan. Zo, hoppakee. Hier ook een beetje weer weg. Juist. En dan denk ik dat het vanaf hier is het gewoon Julian's
Ja, probleem wil ik ook niet zeggen, maar Julian's taak om het over te nemen? Of zou ik hem even helemaal doorbrengen? Kijk, ik bedoel, als ik er even overheen vlieg. Ik heb al behoorlijk... Oh, kijk, Julian is al daar bezig. Ja, lekker Julian. Mooie vorm ook van het pad. Maar kijk, mijn pad loopt nu ongeveer zo. Helemaal hierheen. Ja, dit is clean hoor. Er is gewoon een route naartoe zo meteen. Dat gaat er heel anders uitzien ineens. Dat gaat het veel dichterbij voelen, omdat er een route is. Even al het gras hier weghalen. Dat wil ik allemaal niet meer hebben hier. Zo. En dan hier de splitsing naar Julian toe. Kijk, dit hier even weg zo. Hoppakee, dus dit is de splitsing naar die ingang. En die andere die gaat hier gewoon door zo naar de brug toe. Kijk, hier komt die splitsing. Dit punt. Zo, dus gaat dit hierheen. Zo, hoppakee, hier dwars doorheen zo. En deze gaat hierheen. Juist. Oh, dat is leuk man, splitsing in de weg. Kijk, wacht, mijn headset is als het goed is even een beetje opgeladen. Kan ik hem weer opdoen, anders hoor ik jullie al niet. Hallo? Yo, jemig. Ik ben dood. Oké, okay, hallo. Kijk. Dus zijn we komen al snel samen weer, hè? Ja, ik maak hier nu gewoon heel veel... Kijk, hoppakee. Yes, ik heb gelijk... een beetje de hoogte. Loop eens mee. Kijk, het landschap eromheen en zo, dat maak ik dan wel mooi. Als jij gewoon het pad mooi en dik maakt, weet je. Ja. Maar kijk, ik heb hier en daar heb ik een beetje alvast het landschap veranderd. En dit vooral. Kijk, dan moet je hier, moet je hem dan zo aanleggen, weet je, dat hij zo dikker wordt. Anders gaat het zo stijl in één keer omhoog en naar beneden, weet je. Dus nu gaat het een beetje geleidelijk aan, gaat het omhoog. Ja. Ja, ik denk dat met die berg daar wel een probleem wordt, maar... Ja, dan moeten we daar misschien een beetje kunstmatig de berg aanpassen, maar dat komt wel goed, weet je. Kijk, en dan hier misschien iets dat het zo loopt, weet je, zo. Ja, een beetje met dikte erin en zo. Een bruggetje hier, die ga ik wel maken. Dat lijkt mij wel leuk. Kijk, hier moet echt een brug komen, dus ik wil een schuine stenen brug ga ik hier maken, denk ik. Omdat die natuurlijk over deze cliff hierheen gaat. Dan moeten we even een keertje dat cobblestone daar weghalen en dat weet ik voor wat en zo. Dat gewoon er natuurlijk uitziet hier beneden, weet je. Ja. Dus kunnen we dat water in doen zelfs, om het geen helemaal gek te maken. En dan is het... Ja, het is wel leuk om er overheen te vliegen. Het gaat heel dichtbij ineens voelen hoor, als dit pad af is. Ja, klopt, we waren snel bij elkaar, zeg maar. Ja, daarom. Dan gaat het ineens heel dichtbij voelen. Als jij dit nu gewoon overneemt, ik bedoel, ik heb deze dingen voor jou gemaakt hier. De route zo. Vanaf hier moet er ook een route, denk ik, door de village naar de brug daartoe. Daar is ook al een pad, dus die kan je dan aansluiten aan elkaar. Oké, okay, ja. En that's it. Hier komt de splitsing, zeg maar. Dit. Kan je ook dit is de splitsing. Meevliegen naar boven? Ja. Even checken. Ik weet niet of dit goed is. Dit. Ja, het ding is, kijk, nu ga je hier problemen mee krijgen. Je moet coarse dirt gebruiken, anders wordt het gras. Zie je? Je moet niet normaal dirt gebruiken. Oh. Dus dirt met gravel samen. Dus dan kan je... Kijk, nu heb je die inhammen hier van gras heel erg hebt. Als je dat dan natuurlijk gewoon... Ik zou het pad nu nog even helemaal zo doen. En dan later pas de coarse dirt er zo toevoegen. Als je zeg maar de vorm gemaakt hebt van het pad. Want je moet echt focussen op de vorm, weet je? Dat de vorm netjes is, geen rare hoeken. Een beetje weer mooie rondingen. Dat het gewoon een beetje even breed overal is of zo, weet je? Ja. Zo, kijk. Hoppakee. Kijk, nu krijg je echt wel een mooie vorm, weet je? Nu is hier dan weer te dik, dit hoekje. Dus wat je dan zou doen is een beetje zo. Hoppakee. Zie je, dan wordt het alweer wat mooier. Dan Pro die ook zo. Maker. Kijk, oh, zo. God. Hoppakee. Ja, dit is dan, kijk, zie je? Zo begint het al een beetje mooi te worden. En dan daarna ga je coarse dirt overal toevoegen. Oké. Okay. Denk ik. Ik denk dat dat wel gewoon the way is. Zo doe ik het in ieder geval, weet je. Dus als jij het dan ook zo doet, is het makkelijk voor jou. Ja, kijk, hier dat je waarschijnlijk ook allemaal dirt geplaatst, of niet? Of nog niet? Nee, hier was ik nog niet aan begonnen. Oh, je was hier gewoon een beetje te spammen. Gewoon lekker spam klikken. Kijk, ja, en dit hier... ja, dit kunnen we altijd nog wel mooi maken. Doe maar gewoon inderdaad zoals je nu doet. En probeer het misschien een beetje met dirt iets minder stijl te laten lopen. Maar dan moet je maar gaan even kijken, joh. Kijk maar hoe je dat wil doen. Kom maar goed. Oké, nou, succes. Dit is je taak. Yes, dit is je hertogtaak, hè? Dit hoort er van mij. Je bent niet meer niks hertog. Ik moet mijn eigen koninkrijk mooi maken. Ik wou dat zeggen, daarom. Alright, jongens. Wat ben ik blij dat dit gedaan wordt. Ik bedoel, kijk, als we er zo overheen vliegen. Het ziet er nu nog niet mooi uit, maar uiteindelijk gaat dit gewoon echt een toppad worden. Helemaal naar de outpost. Kunnen wij ons gewoon lekker focussen op dit? Oh mijn god, ik wilde natuurlijk die rechtbank maken vandaag, maar daar ben ik helemaal niet aan toegekomen. Oh, maar deze is mijn hele planning in de soep. Nou, dat doen we volgende aflevering dan wel, jongens. Volgende aflevering beginnen we met de rechtbank. Of met de rechtszaal. Is het rechtszaal of is het rechtbank? Want dat, ik weet niet. Hoe heet dat gebouw? Hoe heet dat gebouw gewoon precies? Ik kom er gewoon niet op. En dan moet ik even een plek vinden waar ik heel veel calcite kan hakken. Dan moet ik heel even op de dine map kijken, hoor. De dine map, dine map. Kijk, we bevinden ons nu op de dine map. Dit is gewoon de map. Kijk, hier hebben we het kasteel heel mooi, weet je. Het ziet er allemaal weer goed uit. Dan hebben we hier het pad wat Julian zo aan het maken is. Dus op zich valt het wel mee hoe dicht... Kijk maar hoe dicht het bij elkaar is. Julian is hier lekker aan de slag en zo. En als dit dan zo... De vorm is ook echt mooi, hoor. Dit is echt een mooie vorm voor het pad. Gewoon lekker kronkelig en hobbelig en zo. En imagine dat het hier dan ook allemaal mooi is. Hier nog ook allemaal farms. Hier misschien het huis van boer Martin. Hier misschien een herbergje. Hier misschien een huisje of twee. Weet ik veel, dat het gewoon een beetje gezellig is aan het pad. Moet wel mooi worden. Maar waar kan ik
calcite hakken. Oké, dat ik het hier een keer gehakt heb, deze streep. Oké, dat Robin's basis... Oeh, dit calcite heb ik nodig. Eigenlijk moet ik dat gewoon even bij Robin's basis vragen of ik dat mag hakken. Of is er ergens anders nog een plek? Hier zijn ook calcite. Volgens mij is dit geen diorite. Volgens mij is dit calcite. En het is veel verder naar boven in de wereld. Het is dicht bij de mushroomstad die hier ooit gebouwd is. Nou, weet je, komt wel goed. Dat fixen we wel gewoon. Dat gaan we een keertje hakken. Maar goed, jongens, voor vandaag gaan we deze video afsluiten. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Er is veel nieuws over Fred. Er is niet zo heel veel progressie geweest deze video, waar het uiteindelijk om draaide voor mijn gevoel, maar dat is nooit gebeurd. De rechtszaal gaan we morgen misschien weer aan de slag. Als in voor mij morgen, niet voor jullie morgen. Maar nu, dankjewel voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Vergeet zeker even niet te liken en te abonneren, want we zitten echt op die 230.000 abonnees. Bijna. We zitten er niet, maar wel bijna. We zitten volgens mij op 226 op het moment. Dus dankjewel voor het kijken. En dan nu, kijk lekker deze video, want dit is namelijk het vorige Content Veen deel. Heb je die nou nog niet gezien? Of je hebt hem gemist? Kijk hem dan even. Het is een hele leuke video. Gewoon even doen. Goede aanrader. En nu spreek je later. Glaasje water, telt 4, flesje bier. Tot de volgende keer. Yeah!